Even naar die boom, denk ik, hè? Ja, als we hier wat takken kunnen pakken. We zoeken de laatste exemplaren van een plant die hier vroeger massaal voorkwam. Het is niet zomaar een hele bijzondere plant, want het is nog maar de enige groeiplaats in heel de Krimpenerwaard waar die voorkomt. Dankzij gedroogde exemplaren uit het herbarium van Naturalis weten we dat de plant vroeger bij dit landschap hoorde. Deze kievitsbloemen, die zijn 1900 zijn ze verzameld. Mei 1900? Ja, in Gouda, in een weiland. Oh, Dus wauw. 1900, dat is 120 jaar geleden, kwamen deze kievitsbloemen dus al voor. Rond Gouda, in de natte weilanden. Gaan we hem ook zien? We gaan hem zeker zien, want ik stond er net al bijna op. jeetje. Dus, Dit is hem? dit is hem, ja. Oh, wauw. Wat een beauty, hè? Ja, persoonlijk is dit echt een van de mooiste wilde plantsoorten die we hebben in Nederland. Ja. Het is echt een beauty. De wilde kievitsbloem heeft als bijnaam goudse tulp. Er moeten er duizenden hebben gebloeid. Ieder jaar ging de bevolking de weilanden in om ze te plukken. Nu groeien ze op een stukje van nog geen 2 vierkante meter. En dit is het enige stukje in de hele Krimpenerwaard waar ze zitten. Het enige stukje in heel de Krimpenerwaard, ja. Wat is er gebeurd? Wat is er gebeurd dat ze hier op 2 vierkante meter voorkomen? Ja, het is voornamelijk verandering in landgebruik geweest. Dus overbemesting, ontwatering. Ja, daar kan zo'n soort heel slecht tegen. Ik kan ze even tellen. Je kan ze gewoon tellen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 31, 32, 33, 34. Nou, Houdt het wel mee op, ja. 34. 34. Ja. Het geeft wel hoop dat in 1990, want toen was deze plek ook al bekend, dat er toen ook maar 40 waren. Dus op zich blijft die heel erg stabiel. Ja, en waarom die kievitsbloem heet? Kijk, deze kunnen we dat wel goed zien. En dan met al die donkere spikkels erop. Ja. Ja, heeft het een beetje weg van een kievitsei. En dat is de reden waarom ze hem de kievitsbloem noemen. Oké. Ja, kievitsbloemen worden voornamelijk bestoven door hommels. Ja. Het is ook zo dat ze maar 5 dagen in het jaar zijn ze dus rijp om bestoven te worden, zeg maar. Ja. Nou, dus in die tijd moet het gebeuren. Ja, dan moeten ze wel een beetje opvallen natuurlijk. Ja. Moet je er wel een beetje aantrekkelijk uitzien. Ja. Ik vind ze wel prachtig, hoor. Ja. Het duurt 8 jaar voordat zo'n zaadje weer een bloeiende kievitsbloem is. Ze heeft 8 jaar tijd, leeft hij ondergronds als knolletje. Dat duurt heel lang en dat is de reden dat ze ook echt heel erg kwetsbaar zijn. Ja. Een voordeel wel, ze kunnen heel oud worden. Van kievitsbloemen weten we dat ze minimaal 30 jaar oud kunnen worden. Dus het kan best zijn dat deze jongen bijvoorbeeld al 30 jaar oud is. Ja. Nee. Ja. Omdat dit het laatste stuk is waar de kievitsbloem nog groeit, is deze smalle strook omgeven door water speciaal aangekocht om hem te behouden. Vanuit hier kan de plant zich misschien weer verspreiden.